Goedemorgen allemaal en welkom terug bij een gloednieuwe video. Ik zeg nu wel goedemorgen, maar eigenlijk komen die video's maar online om 4 uur in de namiddag. Dus eigenlijk is het geen ochtend meer dan. Maar goed, maakt nu niet uit. Ik kom in deze video mijn januari en februari favorietjes met jullie delen. Mijn favoriete producten, mijn favoriete kledingstukken enzovoort. Dus ik hoop dat jullie zo'n video's leuk vinden. Het is nu voor mij 9 uur 's ochtends en ik ga 2 YouTube-video's opnemen deze voormiddag. Ik ga nog proberen een reel tussendoor op te nemen en al te editen. En deze namiddag ga ik voor mijn allereerste onderhoudsbeurt voor mijn okselonthaaring in Nienhoven. Dus, maar dat wordt een andere leuke vlog. Dus ja, ik hoop dat jullie zo'n video's leuk vinden. Zo ja, abonneer zeker op mijn kanaal. Geef het een like. En dan ga ik starten met het allereerste artikel. Ik ga starten met deze Revlon spray. Echt super zalig. Ik gebruik deze wanneer ik mijn haar ga stylen. Of wanneer ik mijn haar heb gewassen voor ik het droog. Ik heb deze vroeger gebruikt. Ik heb deze ontdekt door een PR-pakketje dat ik vroeger eens heb mogen ontvangen. En ik was daar zo'n fan van. Dus ik ben heel blij dat ik deze terug heb gekocht. En ik zit nu terug al aan deze hoeveelheid. Dus ja, ik ga binnenkort nog eens mijn stok mogen hervullen. Het tweede wat ik wil vernoemen zijn eigenlijk tandpasta pastilles. Ik heb deze mogen ontdekken door een UGC-campagne. En ik heb er echt gigantisch veel van. Ik heb echt 2 zakken vol. Niet normaal hoeveel dat die mij hebben opgestuurd. Maar ja, ik ben er uiteraard wel kei blij mee. En het zijn eigenlijk zo van die pastilletjes. Dit is trouwens ook totaal niet gesponsord of zo. Dat is gewoon mijn eigen persoonlijke mening. Maar dat is dus eigenlijk in de plaats van tandpasta tubes. Het is eigenlijk de bedoeling dat je zo op een pastilletje bijt. En daarna moet je gewoon je tandenborstel nemen met wat water en gewoon beginnen poetsen. En ik kan echt wel zeggen, het werkt heel goed. Het is heel verfrissend in je mond. En zo'n doosje is altijd kei handig voor mee te nemen op reis of zo. Dus ja, ik ben hier echt wel fan van. Ik combineer het eigenlijk nu gewoon een beetje tussen mijn tandpasta tube en deze. Maar ja, ik moet wel zeggen, ik ben wel echt 's ochtends wakker van deze pastilles. Omdat die zo een goede, frisse smaak hebben in je mond. Dus ja, blij dat ik deze heb mogen leren kennen. Het volgende is deze parfum van Dior. Het is Dior Joy. Ik heb deze leren kennen, niet verschieten. Maar ik denk, wacht hoor, zou het al 5 jaar geleden zijn of 4 jaar geleden. In Milaan, ik heb daar zo'n steltje mogen ruiken en ik was meteen verkocht. En ik heb die parfum dan hier in België gekocht en ik gebruik die echt wel heel graag. Ik ben zeker geen persoon dat elke dag parfum draagt, maar ja, dat is ook gewoon omdat ik er niet altijd aan denk. Maar ook, ik heb heel veel ja, hoofdpijn, zoals sommigen onder jullie wel weten. En dan kan ik gewoon zo van die straffe geuren en zo niet verdragen, dus deze gebruik ik echt als ik zo echt een hele goede dag heb. Of als ik weet dat ik s'avonds ergens naartoe moet gaan. Dus ja, ik doe die heel graag aan. Ik vind de verpakking ook gewoon echt mega mooi. En dat is zo'n soort magneetje. Dus dat is gewoon heel fijn in gebruik. En die ruikt echt zalig. Deze video is wel zo'n beetje mijn favorietjes qua persoonlijke spullen. Ik dacht, ja, ik was eigenlijk echt aan het twijfelen of ik huishoudspullen er zou bij doen. Want iets wat ik enorm veel gebruik is mijn blender en mijn soepmachine in één. Ik vind dat zo'n magnifiek artikel. Ik hou ervan. Ik gebruik dat echt wekelijks. Ik maak wekelijks zelf soep. Iets wat ik ook nooit had gedacht van mezelf toen ik hier ging komen wonen. Ik ben er super blij mee. Het is zo gemakkelijk. En buiten dat is dat eigenlijk gewoon ja, mijn vaste iMac dat ik gewoon dagelijks gebruik. Maar dat zijn niet zo de speciale artikels. Dat zijn zo'n beetje de dagelijkse producten. Dus ik dacht van ja oké, ik ga gewoon echt mijn favorietjes voor mijzelf in deze video verwerken. En niet precies de algemene artikelen. Een van mijn doelen, wat ik had verteld in een video van 2024, is minder choco eten. En dat doel is eigenlijk heel slecht aan het gaan, dus ik heb een alternatief gevonden. Ik ben verslaafd aan Nutella choco. Ik kan er niet aan doen, dat is al zo mijn hele leven. En ik zei echt van, ik moet minder suiker eten, ik moet er gewoon mee minderen. Dus ik dacht van, oké, ik ga gewoon 2 ochtenden in de week geen choco meer eten. Maar dat doel is gewoon echt, ja, al een beetje verdoken om eerlijk te zijn. Dus ik heb een alternatief gevonden. Ik heb een choco gevonden dat ik eigenlijk echt wel lekker vind. Met minder suiker, dus ik ben het zo een beetje aan het vervangen. Tussendoor gebruik ik deze en dan gebruik ik ook nog een andere choco. Maar daar zit eigenlijk evenveel suiker in als mijn Nutella.
Maar goed, ik probeer deze gewoon af en toe eens te gebruiken. En hij smaakt echt wel heel goed. Ik vind hem bij de lijzen. En ja, ik probeer toch zo mijn suikergehalte een beetje te minderen. Dat is eigenlijk gewoon een beetje een troost voor mezelf. Het volgende favorietje is mijn Saint Laurent tas. Sinds januari, eigenlijk dit jaar, gebruik ik deze tas ook om gewoon mee te gaan werken. In het begin deed ik dat niet, omdat ik een grote tote bag heb nog altijd. Ik heb ze nog altijd van Guess, maar ik was ze echt ja, beu, want ik gebruik die echt al jaren. Ik had die vroeger ook als schooltas en ik dacht van oké, deze is echt wel groot genoeg. En ja, ik wil daar gewoon veel meer mee buiten komen en ik geniet er ook gewoon echt van. Ik ga wel mijn logo zo ja, weggestopt, zodat iedereen dat in mijn kantoor komt niet per se hoeft te zien dat dat een Saint Laurent tas is. Maar ja, dat is gewoon echt mijn baby. En ik geniet er wel van om daarmee nu dagelijks op stap te gaan. Dus love her. Zoals je ziet is dit product van Clinique al heel geliefd. Ik ben zo blij dat ik deze heb gevonden in Roermond aan een zo goedkopere prijs. Ik vond deze in Roermond voor 40 euro voor 2 potten. En als ik mij niet vergis, kost het in België 36 euro of zo voor zo 1 grote. Dit is hoe het er nu van de binnenkant uitziet. En ik gebruik dat gewoon echt dagelijks onder mijn make-up. Ik vind dat zo zalig. Ik vind het product heel fijn om aan te brengen. En ja, ik kan niet wachten eigenlijk om gewoon mijn tweede productje te openen. Want dat is zo'n leuk gevoel eigenlijk als je daar zo met je vingers in gaat. Dat is super zacht. Een blush waar ik oprecht fan van ben, is deze van Temu. En ik hoop dat jullie het een beetje... Ja, zo is het wel scherper. Ik hoop dat jullie het een beetje kunnen zien, want deze is echt wel heel goed. Ik heb deze vandaag ook aan. En ik combineer deze eigenlijk met ofwel mijn ja, bronzer van Temu, van hetzelfde gamma, ofwel mijn blush van Charlotte Tilbury. Maar ik vind deze alleen heel mooi. Deze schoenen zijn eigenlijk een beetje een verrassing, dat ik ze tot mijn favorieten heb ja, laten meetellen. Want ja, ik had gewoon totaal niet verwacht dat ik ze dit jaar nog zoveel zou dragen, maar... Ja, weet je, het is winter en ik draag nog heel veel grijze broeken en zwarte broeken en zwarte leggings. En die passen daar gewoon zo mooi onder. Ik moet wel zeggen, januari was wel echt mijn ugh-maand. Ik heb die zoveel gedragen, niet normaal. Maar het is nu gewoon een beetje te warm geworden voor de ughs. Dus ja, ik ben heel blij dat ik ze toch nog draag. Ook al zijn die schoenen echt gigantisch oud. Ze behoren tot mijn OG-video's van mijn kledingkast. Dus ja, ik kan er zelf niet eens meer een jaartal opplakken, maar ik ben heel blij dat ik ze toch nog een laatste liefde kan geven. Want ze staan te koop op mijn Vinted-kanaal, maar ja, zoals je ziet, zien er nog gewoon perfect uit. En ja, elke dag kan de laatste zijn. Deze kleur van lipstick is echt mijn go-to sinds dit jaar. Het is Very Victoria. Een heel mooi kleurtje, ook echt een prachtige verpakking. Ik ga hem eventjes opendraaien, zodat jullie het beter kunnen zien. Het is zo een beetje, ja, van ver zou je zeggen paars. Het is zeker niet rood, dus zo ja, paars, roos met een grijze ondertoon. Een heel speciaal kleurtje, maar wel echt heel mooi. Als laatste heb ik deze jas van Only. En ik heb deze jas eens gekregen van een campagne en ik vond dat echt wel super mooi. En ik heb eigenlijk... nog niet veel anders gedragen qua jassen dan deze. Die zit gewoon zo goed. Die is zo ja, lekker fluffy. Het enige nadeel is gewoon dat mijn make-up hier echt aan vast ja, wordt gehouden of zo. Gelijk een magneet. Dat is niet normaal. Altijd als ik make-up draag en ik draag deze jas, heeft ze prijs. Maar goed, die is zo mooi en die zit gewoon super comfortabel. Dus deze jas van Only is echt al een grote hit geweest voor mij dit jaar. Ik ga de video eindigen met deze blush en highlighter van Charlotte Tilbury. Echt wel een hele mooie kleur die ik, zoals ik al eerder zei, draag onder mijn Temu. Oftewel gewoon zo los. Echt een schitterend product. Goed, dit was de video voor nu. Ik hoop dat jullie het een beetje interessant vonden. Zoals ik zei, ik ga zoveel mogelijk proberen te linken. En ik zie jullie heel graag tijdens een volgende video terug. Bedankt om te kijken. Tadaa!